Vlissingen klimt uit het dal, de stad wordt weer populair. Het is woensdag 12 mei, dit is Zeeland Nu. Huizenkopers weten de stad te vinden. Huisarts wordt plat gebeld om prullenbakvaccin. En ontspannen op vakantie ook met een eetstoornis. Goedenavond. Vlissingen leeft weer, zo klinkt het. De wijk Scheldekwartier, die de gemeente jaren geleden in de financiële afgrond stortte, is nu het decor van bouwkranen en verhuisauto's. Er komen zo'n 2000 nieuwe woningen die als warme broodjes over de toonbank gaan en dus veel nieuwe inwoners trekken. Dat zorgt voor optimisme. Er wordt weer gebouwd op het Scheldekwartier. Zo komen hier 3 grote appartementengebouwen. Het hele Scheldekwartierproject klapte door de bankencrisis in elkaar en stortte de stad in een financiële afgrond. Maar de economie trok weer aan en het Scheldekwartier kwam tot leven. De nieuwe woningen vliegen nu de deur uit en de bewoners komen overal vandaan. Vanuit het hele land, van Groningen, Friesland tot een aantal in Duitsland en België. Dus er komt een behoorlijke trek deze kant op. En dat is iets wat we al langer zien. Er zijn veel mensen uit de Randstad die nu naar Vlissingen komen. Er is een beweging van de grote stad naar de periferie, naar wat kleinere steden, CQ-platteland. En dat zie je ten volle terug. Een van die mensen is Michel Rauw uit Hellevoetsluis. Hij blijft daar werken, maar woont nu op het Scheldekwartier en probeert zijn schoonmoeder nu ook naar Vlissingen te halen. Hij kende Vlissingen van vakanties naar Zeeland, maar vond de stad toen helemaal niks. Omdat het toen aardig verpauperd was. Sfeerloos eigenlijk, dat komt er neer. Maar ik moet zeggen, als je hier door Vlissingen rondloopt, als je het een beetje gaat kennen, dan zie je dat er eigenlijk hele mooie plekjes zijn in Vlissingen. In 2019 was hier het bevrijdingsfestival. We zaten hier, we zeggen nou, we gaan maar eens kijken, voor mij is er niks te doen. En je loopt hier 2 keer linksaf en het Bellamy Park, alles staat vol. Dus, dat is het leuke ervan eigenlijk. Vlissingen zit in de lift, zeggen ook makelaars. De huizenprijzen zijn gelijk komen te liggen met de provinciehoofdstad Middelburg. De coronacrisis speelt een positieve rol. Ik heb al een paar klanten gehad die denken van, nou ja, ik heb mijn kantoor is in de Randstad, maar ik werk nu zoveel thuis. Ik moet misschien nog 1 of 2 dagen naar kantoor. Ik koop een huis waar de prijzen wat vriendelijker zijn in Vlissingen dan in de Randstad. En ik heb hier voldoende ruimte in huis voor een werkkamer. Ik kan 's morgens nog een rondje over de boulevard lopen voordat ik mijn arbeidsdag begin. Dat is natuurlijk fantastisch. Ook tweede woningen in de stad zijn in trek, zegt deze makelaar. Daarnaast hebben Vlaamse toeristen Vlissingen ontdekt. Nieuwe bewoners en toeristen zorgen ervoor dat de binnenstad weer opbloeit. Als je van de zomer zag hoe druk het hier was. Echt, en ik weet, Veere en Middelburg is dat gewend. Maar voor ons was het echt nieuw. En ja, dat geeft ons heel erg goede hoop. Want het is niet alleen in het hoogseizoen. Ook de weekendtoerisme komt op gang. En vorig jaar hebben de ondernemers echt, ondanks de corona, toch veel meer omzet gedraaid dan het jaar daarvoor. Over het gemiddelde is er 10 tot 15% meer omzet gedraaid in de hoofdmaanden, dus in de zomermaanden. Gemiddeld als het jaar ervoor. En ja, dan zie je ook een groei, want mensen willen dan ook ontwikkelen. Dat zie je ook aan ondernemers die van een kleiner naar een groter pand verhuizen. Dat doen ze niet voor niks. En ondanks alle mooie stappen in de goede richting zijn de financiële problemen voor de gemeente nog niet voorbij. De stad staat nog altijd onder curatele van het Rijk. Huisartsenpraktijk Ponte in Middelburg wordt plat gebeld sinds de praktijk zich heeft aangemeld op de website prullenbakvaccin.nl. Dat is een site waar huisartsen aan kunnen geven dat ze coronavaccin over hebben dat ze niet willen weggooien. Belangstellenden kunnen dan naar de praktijk komen voor een prik. Ponte is zover bekend de enige huisartsenpraktijk in Zeeland die zich heeft aangemeld voor de site. Daar gaan we nu ook. De 27-jarige Domburger die ervan verdacht wordt in augustus vorig jaar een 21-jarige vrouw uit Middelburg door het hoofd te hebben geschoten, wil opnieuw een verklaring afleggen. Dat zei zijn advocaat vandaag in de rechtbank. Eerder verklaarde hij dat het wapen per ongeluk afging tijdens het schoonmaken, maar na gesprekken met een psycholoog wil hij nu dus een nieuwe verklaring afleggen. Het slachtoffer lag vanwege het letsel 2 maanden in coma en is nog altijd aan het revalideren. Een vrouw uit Terneuzen is voor het bedreigen van RIVM-directeur Jaap van Dissel veroordeeld tot een celstraf van 4 weken, waarvan 2 voorwaardelijk. De vrouw bedreigde Van Dissel via de berichtendienst Telegram. In die chat werd ook zijn huisadres gedeeld.
Om een nieuwe muggenplaag te voorkomen zijn er in vakantiepark Water Village in Kamperland verschillende soorten vissen uitgezet. Nou ja, die vissen die eten de eitjes van muggen op, waardoor het eigenlijk, zij op die manier de overlast een beetje kunnen indammen. Het is eigenlijk dus een biologische bestrijdingsvorm. En die vissen zijn erg welkom, want het park had afgelopen zomer flink last van de insecten. Wij trachten op deze manier, op een ecologische manier, de muggenplaag die we hier afgelopen jaar hadden te bestrijden. Volgens de reviews van onze gasten was het wel vervelend. En ja, wij met onze gasten feedback doen wij altijd wat. Dus dit is daar één stap van. Een tochtje met een zeilboot is vanmorgen in Vlissingen iets anders verlopen dan gepland. De boot liep vast op de keien bij de entree van de Koopmanshaven. Wat er precies mis is gegaan is nog niet bekend. De opvarenden zijn ongedeerd gebleven. En bij ziekenhuis ADRZ in Goes hebben alle medewerkers een gratis lunch gekregen. Het is vandaag de dag van de verpleging en daarom wilde een accountantskantoor uit de buurt alle zorgmedewerkers een hart onder de riem steken. Ja, hartstikke leuk natuurlijk. Ik denk dat verpleegkundigen echt wel het meeste werk ook leveren in het ziekenhuis en het zwaarste beroep hebben. Continu ook bij de zorg betrokken zijn. Dus het mag wel 2 keer per jaar eigenlijk. Het is natuurlijk heel bijzonder dat ze het over hebben voor ons als verpleging. En dat is gewoon een heel mooi gebaar. Ik heb hem nog niet gegeten, maar het zag er wel heel lekker uit. Dus ik ga lekker in het zonnetje zitten en van broodje eten. De broodjes en salades zijn gemaakt door lokale horecaondernemers om ook die te steunen. De paardenranch van Corné en Petra Nieuwkerk uit Dishoek heeft een bijzondere bestemming gekregen. Er zijn vakantieverblijven gebouwd voor gezinnen die met een eetstoornis te maken hebben. Het stel weet als geen ander hoe lastig het kan zijn voor gezinnen om dan toch een leuke vakantie te hebben. Kees. Nou, dit is een van de lodges waar de gezinnen kunnen overnachten die een gecoachte vakantie geboekt hebben. Dat ze weer even uit de kramp komen van de eetstoornis. De 4 verblijven zijn klaar om gezinnen te ontvangen op deze paardenranch. Het is voor families waarvan 1 gezinslid een eetstoornis heeft. Corné en Petra Nieuwkerk wilden hun eigen minder fijne ervaringen omzetten naar iets positiefs voor anderen. Wij zijn zelf op vakantie geweest met onze dochter die een eetstoornis heeft gehad. Gelukkig gehad. En daar merkten we wel dat het heel moeilijk is om een vakantie die eigenlijk bedoeld is om tot rust te komen, om daar ook iets moois van te maken. De midweek op de ranch moet voelen als een vakantie waarbij ruimte is voor coaching. Een 1-op-1 gesprek met een deskundige is mogelijk, maar eigenlijk ligt de focus veel meer op activiteiten die de gezinnen zelf kunnen kiezen. Denk hierbij aan yoga, mindfulness zeilen of paardencoaching. Paarden die gaan eigenlijk voorbij aan de eetstoornis, maar die kunnen eigenlijk weergeven wat er in een lichaam gebeurt. Door een lichaamshouding, door gedrag, door bewegingen. En ik kan dat dan weer vertalen. Is dit liefde of is dit een signaal? Nee, dit is, dit is wel als je hoofd en je hart niet op één lijn zit. Dus hij merkt wel dat ik niet zo... Je hebt zenuwen voor dit interview. Ja. Onze dochter heeft een jaar lang paardencoaching gehad. En door die paardencoaching is ze wel meer gaan praten. Ik ging wandelen met een paardje en we gingen de duinen over en de gesprekken kwamen ineens. De tranen liepen over mijn wangen, dus ik liep voorop. Maar ja, ineens hoorde je ze weer praten. Wanneer de eerste gezinnen hier zullen verblijven is nog niet bekend. Vanwege de coronacrisis heeft het een en ander wat vertraging opgelopen. De verblijven, de coaches en de familie Nieuwkerk zijn er in ieder geval helemaal klaar voor. Wat wij voor elkaar willen krijgen is dat het gezin weer in verbinding komt met elkaar. Praktische oplossingen voor problemen als de energietransitie, de stijgende zeespiegel en het hergebruik van grondstoffen. Al die nieuwe ideeën moeten geboren gaan worden in het Joint Research Center, dat op dit moment gebouwd wordt aan de rand van het centrum van Middelburg. Er wordt hard gewerkt, maar er moet ook nog wel heel veel gebeuren. In februari is de bouw van het nieuwe pand van start gegaan.
Nu is nog weinig te zien, maar volgens de HZ, de school die leiding geeft aan de bouw, moet er al snel een volwaardig schoolgebouw staan. In het nieuwe pand gaan onderwijsinstellingen Scalda, HZ en UCR samenwerken met grote onderzoeksinstituten. Zonder die samenwerking was het Joint Research Center er nooit gekomen. En wij stonden voor een vervangingsvraag en alleen hadden we dat niet gekund. Dus we zijn heel blij dat de overheid, ondernemers en onderwijsinstellingen de handen in elkaar hebben geslagen. Om vanuit een campus Zeeland, dat is een provinciaal programma, de infrastructuur in Zeeland op een hoger plan te brengen. Het Joint Research Center is een samenwerkingsverband van onderzoeksinstituten NIOS en WMR en de onderwijsinstellingen HZ of Applied Sciences, UCR en Scalda. In het nieuwe pand komen dadelijk de studenten van mbo, hbo en wetenschappelijk niveau elkaar tegen. En dat is volgens UCR een absolute meerwaarde. In de praktijk van je werk werk je ook niet alleen maar met mensen die een universitaire opleiding hebben. En dan is het belangrijk dat je met die mensen goed kunt samenwerken en elkaars krachten en talenten ziet. Nou, wat ze bijvoorbeeld leren is om de taal te verstaan van iemand die midden in de praktijk staat, die het onderzoek uitvoert wat zij misschien bedacht hebben. En wat ze ook leren is samenwerken tussen de verschillende disciplines. Maar als je kijkt naar de problemen van de toekomst en de oplossingen die daarvoor moeten komen, die zitten niet binnen één discipline van bijvoorbeeld biologie of scheikunde of techniek. Deze mensen moeten met elkaar samenwerken en elkaars taal spreken. En dat is nou precies iets wat we in het Joint Research Center deze studenten gaan aanleren. Dat de UCR net een splinternieuw eigen laboratorium in Middelburg had gebouwd, stond deelname aan het Joint Research Center Zeeland niet in de weg. Dit is een laboratorium wat meteen naast het college zit en dit willen we heel erg gaan gebruiken om onze theorielessen te verrijken. Dus hier zal heel veel onderwijs worden gegeven, terwijl we denken dat het Joint Research Center heel goed kunnen gebruiken voor het onderzoek wat we in gemeenschappelijkheid willen doen. Het nieuwe onderzoekscentrum kost ruim 20 miljoen euro en moet Zeeland op de kaart zetten als het kenniscentrum op het gebied van onder andere de energietransitie, maatregelen tegen stijgende zeespiegel en hergebruik van grondstoffen. En daar gaan ook de Zeeuwse bedrijven profijt van hebben, denkt Dane. Ja, dat mag ik hopen, want nou juist die relatie naar bedrijfsleven en bedrijvigheid is van belang om die economische structuurversterking in Zeeland ook op een hoger plan te brengen. En wat we hier proberen is innovaties realiseren op zowel proces als product. En wat daar dan uitkomt, kan eventueel leiden tot nieuwe industrie. Als alles volgens planning verloopt, wordt het Joint Research Center Zeeland aan het begin van het schooljaar in 2022 in gebruik genomen. Het was eigenlijk net als gisteren helemaal niet onaangenaam. Redelijk zonnig, maar vanmiddag kwamen er vanuit het zuiden ook wel enkele buien bij. Morgen dan herhaalt zich dat patroon vrolijk nog een keertje. Een zonnige start, maar 's middags kans op regenbuien. En op onze site kun je nu nog even naar de top 3 uit de Zeeuwse top 40 van vorig jaar luisteren. Toen was het Danny Vera die met Rollercoaster op 1 eindigde. En morgen dan is het weer zover. Dan zenden we de 15e editie van de Zeeuwse top 40 uit. En weten we rond 12 uur of de nummer 1 dezelfde blijft. Of dat Emma Heesters, Bluff, Raccoon of misschien wel heel iemand anders op 1 staat. Allemaal te volgen via radio, televisie en online vanaf 8 uur morgenochtend. Veel plezier daarbij en sowieso een hele fijne Hemelvaartsdag gewenst.